Op de Veluwe komen ze in grote getalen voor, maar de wilde barg liet het de laatste tijd opdrukken naar het noorden. Juist kwamen mijwerkers van Staatsbosbeheer eeg en eeg te staan met een barg. Opeens een lawaai onder de takkenwei en er springt een wilde barg onder de takkenwei. Dus hij schrok even enorm en kon bij de mobiele gaan, kreeg geen foto meer nemen, maar een echte wilde barg die tevoorschijn kwam. Wist hij het zeker? Nou ja, dat is 99% zeker. Dat is wel een kenner en daar ben ik eigenlijk wel wist van dat het een wilde barg is. Hier, in het gebied tussen Lippenhuizen en de Hemrik, liet de wilde barg hem zien. De kans is onwijzig dat er meer binnen die na elke dag nu Drenthe deze kant op komt binnen. Nevens de jagers binnen ze net makkelijk te vinden. Dat is heel dreig, want als het sneeuw lijkt is samenkleer. Maar nu, dan maak je in het zand zijn of in de dam, samen, in de grijden en in de bosje uit. Maar hoe vind je een wilde barg? Ja, je kan aan de sporen zien en aan zijn uitwerpen. En dan was je uit. Jagers binnen deze dagen extra alert op de wilde barg en mogelijke soortgenoten. Die zullen afsketten worden, want de provincie Friesland wil geen wilde bargen binnen de grenzen. Als die grote populatie voorkomen, dan meid ze zijn gevaarlijk voor het verkeer. Ze komen protten voor auto's. En dat zie je op de Veluwe ook. Ik voor de landbouw, een protte landbouwschade. Vooral maïspercelen, hier appelpercelen, daar kan ontzettend schade. Dus de landbouw is er net blij mee. En ja, eventueel voor ziekten kan zeker gevaarlijk wezen.